Welkom bij Boekenpodcast Het Verhaal. Mijn naam is Monique Huiding en ik ga praten met Annelies Verbeke over haar verhalenbundel Halleluja. Annelies Verbeke brak in 2003 door in de letteren met haar debuutroman Slaap. Ze schrijft toneelstukken, scenario's, verhalenbundels, romans en novellen. En met haar roman 30 dagen won Verbeke de F. Bordewijkprijs, de NRC Boekenprijs en de Opzij Literatuurprijs. En nu is er een nieuw bundel van 15 verhalen met de titel Halleluja. Welkom Annelies. Dankjewel. De titel Halleluja betekent prijs God. Waarom deze titel? Ik heb hem vooral gekozen omdat ik vind dat het een woord is dat je op zoveel verschillende manieren kunt uitspreken. Je kunt het inderdaad extatisch zeggen, echt waarlijk godsvruchtig. Of je kunt het ook heel ironisch zeggen, zo wordt het nog vaker gebruikt, denk ik. Of echt gelaten. Het kan op elke manier. En ja, ik vond een uitroep als titel ook wel een goed idee. Voor deze 15 verhalen? Ja. En ook omdat ze dus van toon zwalpen van het gelatene tot het euforische en alles daartussenin. Ja, ja. Ja, oké. In een aantal verhalen in deze bundel staat een nieuw begin of opnieuw beginnen centraal. Ik dacht, je schrijft ook romans, hè? Maar dit schrijft in naar korte verhalen. Is dat opnieuw beginnen ook een drijfveer bij het schrijven van korte verhalen, dat je steeds opnieuw kunt beginnen aan een nieuw verhaal? Het is in ieder geval een andere manier van schrijven, hè, bij een verhalenbundel. Ik vind wel dat een verhalenbundel moet bestaan uit verhalen die om een reden in die bundel staan. Het is niet de bedoeling, vind ik, om wat samen te rapen van wat je over de jaren her en der had geschreven. Er moet een overkoepelend thema zijn. Ik heb nu 3 verhalenbundels geschreven en telkens is er een duidelijk overkoepelend thema. En deze keer is dat begin en einde, inderdaad. Maar wat zo anders is aan een verhalenbundel schrijven als aan een roman schrijven, is bij een roman sla je 1 weg in, je kiest 1 hoofdpersonage meestal. Je kunt ook meerdere, maar vaak 1 hoofdpersonage. En dan moet je toch wel, vind ik, tijdens dat 1,5 jaar, 2 jaar dat je aan dat boek schrijft, krijg je vaak het gevoel dat je een herder bent die alle schapen weer op de wei moet verzamelen. En het is best lastig soms, vind ik, om in die ene gekozen weg te blijven volharden. Terwijl bij een verhalenbundel schept het voor mij vrijheid om telkens op een andere manier naar datzelfde thema te kunnen kijken, vanuit telkens een ander perspectief. En in die zin is dat een manier van vaak opnieuw beginnen die mij dan wel zint. Ja, ja. Ja, ik vond het gewoon grappig, omdat het ik kan weer, inderdaad, bij een roman moet je gewoon doorschrijven over dat verhaal. En omdat er zijn natuurlijk heel veel mensen die beginnen eraan en dan denken ze, nou nee, dat wordt helemaal niks. En dan beginnen ze weer opnieuw. Maar dan is dat nog geen kort verhaal natuurlijk. Ja. Maar met als je aan korte verhalen begint, dan kun je ook die korte baan lopen. Ja, en ik heb ook ik heb het nog nooit gehad dat ik aan iets begin en niet weet of het een roman of een verhaal zou zijn. Oh, nee. Dus de hele intentie van het schrijven is ook totaal anders. En wanneer ik een roman schrijf, dan wil ik ook heel graag al heel vroeg weten wat het einde zal zijn. Dat is een kader dat ik nodig heb en daartussen ontstaat alles gaandeweg. Maar dat moet ik wel weten. Ik moet weten waar ik heen ga. Terwijl bij korte verhalen is dat niet zo'n noodzakelijk weten. Soms weet ik het, soms niet. Een verhaal laat ik meer toe om met mij aan de haal te gaan. Bij een roman heb ik meer behoefte aan die controle, omdat het ook wel een grote hap uit mijn leven is om 1,5 jaar, 2 jaar aan iets bezig te zijn. Ja. Ah, dus die korte verhalen zijn meer spontaan geschreven? Ja, ik vind dat wel. Ik ervaar een grotere vrijheid bij het schrijven van korte verhalen. Zowel in de inhoud als in de vorm. Ik ga ook soms personages gebruiken die ik nooit een roman lang zou gebruiken, omdat ze dan ook niet meer interessant zijn. Zoals die alwetende, toekomstzienende baby uit het eerste verhaal. Ik denk niet dat ik daar een hele roman mee vol zou
schrijven. En zo zijn er veel personages eigenlijk in mijn verhalen. Of de vorm. Ja, ik experimenteer ook wel eens met vorm. En dat kan uiteraard ook in een roman. Daar doe ik dat uiteindelijk ook wel, maar toch in mindere mate. In een verhaal kun je... Je kunt bijvoorbeeld een verhaal schrijven met alleen zinnen in infinitief vorm. Of zo, alleen werkwoorden in infinitief vorm. Dat kan een roman lang zoiets doen. Oké, Georges Perec heeft een roman zonder de letter E geschreven. Dus het is mogelijk, maar ik vind dat vormexperiment ook in korte verhalen... Korte verhalen laten dat meer toe. Ja. Ja. Oké. Voorin staat een citaat. Het motto. Ja. Kunnen we toch zeggen. Ja, blij dat u daar iets over vraagt. Want niemand vraagt ooit iets over mijn motto's, maar ik vind die eigenlijk altijd wel belangrijk. Oh ja, want dan zit je er niet voor niks in. Dat is van, ik weet niet of ik het goed uitspreek, het is Japans, denk ik, ja. Japanner. Ryonosuke Akutagawa. Dank u. Het citaat is, hij wilde zich bij iedereen verontschuldigen. En hij wilde iedereen vergeven. Ja. En dat komt uit een roman? Of een verhaal, een verhaal, kort verhaal. 1917. Ja. Getiteld Verhaal van een afgevallen hoofd. Ja, wat een verhaal, schitterende titel is. Een verhaal van net 100 jaar oud. Ryonosuke Akutagawa, die kennen de meeste mensen wel, denk ik, door Rashomon. Is zijn bekendste werk. Het is ook een heel bekende film geworden van Kurosawa. Oh. Ja. En, maar hij heeft voornamelijk korte verhalen geschreven. Een heel... Ja, donker getormenteerde man wel nogal, maar om een of andere reden voel ik heel veel aansluiting bij zijn werk. En dit verhaal van een afgevallen hoofd beschrijft eigenlijk het hele verhaal door zit er een Chinese ruiter op een paard op de vlucht voor Japanners. En ja, die keuze voor hoofdpersonage is al heel bijzonder, omdat... In de tijd dat hij dat schreef, dus 100 jaar geleden, Japan en China in oorlog waren met elkaar. Dus dat hij eigenlijk zich inleeft in de vijand op dat moment, is al heel bijzonder. En hij geeft die echt, volgens mij, de mooiste sterfscène uit de literatuurgeschiedenis. En op dat moment, wanneer hij dat zegt, wat u net heeft voorgelezen, is hij dus stervende en hangt hij eigenlijk achterover op zijn paard naar de lucht te kijken en hij ziet zijn leven voor zich en hij vindt dat met te veel lelijkheid is gevuld geweest. En ja, zijn laatste wens is eigenlijk, of zijn ja, een verlangen dat in hem ontspruit is, hij wilde iedereen vergeven en hij wilde zich bij iedereen excuseren. En ik vind dat prachtig, zo het verlangen naar de schone lei. In het allerlaatste moment. Ik vond dat heel mooi. En omdat het over begin en einde gaat, deze bundel, vond ik dat een heel passend citaat. Ja. Ja, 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 dat begrijp ik. Dat vergeven en vergeven worden, is dat ook noodzakelijk om überhaupt opnieuw te kunnen beginnen? In dit geval is het een sterfscène. Ja. Wel, het gaat er vooral om dat je tijdens je leven ervaringen opdoet en sowieso kom je soms met mensen in botsing, zul je soms dingen hebben gedaan waar je spijt van krijgt enzovoort. En dat hoort bij het leven en natuurlijk zijn er gradaties en zal dat bij de ene mens meer opstapelen dan bij de andere. Maar er zitten wel een aantal verhalen in waar dat verlangen naar een soort ongereptheid en schone lei centraal staan. Of catharsis ook. En ja, dat is een catharsis is eigenlijk ook een verschoning. Ja, hè? Schoon inderdaad. Branden bijna. Ja, ja. Ja. En ik herken dat ook wel bij mezelf. Er zijn momenten waar je leven toch wel pijn opstapelt en waar je lijdt. En daar kan dan soms een catharsis uit voortkomen uiteindelijk. En ja, het klinkt allemaal nogal religieus, maar ik denk dat iedereen dat toch wel herkent. En soms kun je daar ook een verlangen naar hebben, naar zo dat gevoel van opluchting en het gevoel van, het is achter de rug, dit lijden is achter de rug. Ja. Ja, want ik vroeg me dat inderdaad af, of je gelovig bent of ben je katholiek opgevoed? Ik ben totaal niet katholiek opgevoed, maar
mijn ouders zijn ook niet gelovig, maar ik had wel als kind een extreme fascinatie voor het geloof. Dus ik ging van mijn 6e tot mijn 8e op mijn eentje naar de kerk. En mijn ouders lieten me daar dan ook wel vrij in. Je bent nog een heel klein meisje. Ja, ja. Oh. Ja, ik was altijd geboeid door de figuur van Jezus. En ook wel door de verhalen uit de Bijbel. Omdat dat zo'n brandende braamstruik of zo is toch iets totaal anders dan Jip en Janneke bijvoorbeeld. Met alle respect voor Jip en Janneke. Maar ik vond ook soms die onrechtvaardigheid in sommige van die parabels zo aantrekkelijk wel ergens. Omdat dat... niet lijkt te kloppen, of dat is niet het soort verhaal dat ik hoorde ergens anders. Dus ik raakte daar wel door geboeid en ik had ook altijd heel duidelijk het gevoel dat God bestond. En ben ik nu gelovig? Ja, in ieder geval niet zo katholiek. Die katholieke fase is ook snel gestopt, hoor. Mijn ouders wisten dat waarschijnlijk op voorhand van dit gaat voorbij. Maar was dat dan ook de romantiek of de zwarte... Er zit een zwarte rand ook aan het geloof. Ja, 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 dat is waar. In ieder geval... En ook heel veel geweld in het Oude Testament. Ja, ja, geweld en allemaal verborgen, een verborgen wereld toch. Het gaat nu over verboden vruchten in deze boekenweek. En voor mij was dat toch zo... Gaf dat in ieder geval de indruk dat daar heel veel verboden vruchten te vinden waren. In die vreemde verhalen die zo weinig te maken hadden met mijn leven enerzijds, maar... Toch een bepaalde donkere en verlichtende aantrekkingskracht op mij uitoefenen. Ja, maar las je dan de Bijbel op je 6e? Ja, en ik zat dus op een school... Ja, een kinderbijbel dan, uiteraard. Ja, ja. Maar ik zat op een school waar ik ook geen godsdienst kon volgen. Maar dat vroeg ik dan echt om godsdienst te mogen volgen. En ik moet ook wel zeggen, ik ben toen ook wel zo van mijn geloof afgestapt, omdat ik ging dan elke week naar de kerk en één keer ging dat gewoon niet door omstandigheden. En dan had ik een oom bij wie ik logeerde overtuigd om toch ergens met mij in te gaan. En dan gingen we naar een kapel en dan had ik dat tegen mijn godsdienstjuf gezegd van het was een kapel deze keer. En dan zei die van dat is niet hetzelfde, Annelies. En dan dacht ik, kom aan zeg. Ik zit hier los van mijn ongelovige familie mijn uiterste best te doen al maandenlang om naar de kerk te gaan. En dan is het één keer een kapel en het is niet goed. En dan ben ik er helemaal mee gestopt. Ik dacht van als dit zo de club is, dan hoef ik er niet bij te horen. Oh, wat geweldig. Ja, schitterend. Maar zou je dan wel van jezelf zeggen, of in ieder geval toen je nog zo jong was, dat je een godzoeker bent? Dat is toch een bepaald type mens? Ja, zoeker. Misschien wel. Maar eerder een soort van overtuiging waarmee ik geboren ben of zo. Misschien is dat wel iets genetisch. Hè? Het soort mensen die alles willen verklaren van wat er gebeurt in je brein, hè, dat je dan je brein bent. Ik zie dat toch een beetje anders. Maar die zeggen ook van er is een plekje in het hoofd dat dan groter of kleiner is bij mensen die gelovig zijn. Dat zou kunnen, hè, dat dan bij mij wat groter is. Heb je eraan. Ja. Maar ben jij bijvoorbeeld heel erg bewust van je sterfelijkheid? Dat is absoluut een gevoel dat sterker geworden is en dat heel hard in Halleluja aan de basis ligt. Ja, aan de vergankelijkheid van alles en mijn eigen sterfelijkheid inderdaad. En waarschijnlijk een soort heel ordinair midlife-crisis gevoel. dat is zeker zo. Ik ben 41. De meeste mensen in mijn familie zijn geen 70 geworden. Op dat gebied zijn wij genetisch niet zo gefortuneerd. Dan denk je daar wel over na. Van waarschijnlijk ben ik over de helft. Ja. En wat is dat gevlogen, de tijd? En dat geldt uiteraard niet alleen voor mij. Dat is voor elk mensenleven zo. De tijd gaat ontzettend snel. Ja. Maar daar sta ik wel bij stil. En ook wel omdat ik eigenlijk nooit zo het soort vragen heb gehad van wat moet ik met mijn leven? En ik heb eigenlijk altijd gezegd dat ik zou gaan schrijven en dat heb ik gedaan en dat is wel gelukt.
En toch komt er dan zo'n moment dat je denkt van... Zelfs over het schrijven van... Ah ja, ga ik dit dan ook doen tot mijn laatste snik? Bij voorkeur eigenlijk wel. En aan de andere kant vind ik het ook een soort van val en gevangenis. En daar had ik niet op gerekend, op dat aspect van schrijverschap. Ik heb het gevoel dat het ook iets is waar ik niet meer buiten kan. En dat het ook weer niet valt los te koppelen van een wereld en een systeem waartoe je behoort als auteur. De literaire wereld en het feit dat het ook een herhaling is van creëren en alles geven. En dat dan weer loslaten en dan mag iedereen er zijn ding maar over zeggen en dan word je overal gevraagd enzovoort. En waarvoor dank ook maar. En dan begint alles weer opnieuw. En het is wordt het saai? Saai is niet het woord, maar het is meer het gevoel van ook ergens in gevangen zitten. Namelijk in die herhaling van het is niet meer nieuw. Het kan zich niet meer vernieuwen. Ja, en anderzijds, dat aan de ene kant, omdat het telkens een proces is dat zich moet herhalen. En aan de andere kant moet je ook wel telkens iets nieuw maken. Dus, beide vragen veel energie en op een totaal andere manier. Dus ik snap nu wel beter dan toen ik ermee begon, of toen ik debuteerde, dat die energie... er ook wel moet blijven komen. En dat dat misschien niet zo vanzelfsprekend is als je ouder wordt om dat te kunnen blijven opbrengen. Zeker aan dit tempo. Ik heb ook wel heel hard gewerkt sinds 2003. Ja, veel geschreven ook. Ik heb veel geschreven en met plezier en met een drang ook. Hè, want dat is het ook. Dat is ook een reden waarom je er niet zomaar uitstapt. Het is ook een drang die je hebt. Die je in je hebt. En is het ook een ambitie? Wel, het is meer een drang en... Of een dwang. Een dwang bijna soms, ja. Dus in die zin geraak je er moeilijk uit ook. Of is het zelfs niet wenselijk om eruit te geraken, want je hebt het blijkbaar nodig. ja. Om te leven, om te functioneren. Ja, om te leven, ja. Ja. Is het ook iets met identiteit? Dat je identiteit verbindt aan het feit dat je schrijver bent? Ik kan leven en schrijven hoe langer hoe minder van elkaar loskoppelen in feite. Het is niet zo, vind ik, dat ik mijn werk heb en dan daarnaast leef of zo. Nee. Zoals veel mensen uiteindelijk wel leven. Die gaan naar hun werken, die komen thuis en daar doen ze een ding. Ja, dat is niet zo als je schrijft. Dan gaat, val je samen? Dan gaat alles over schrijven en ook wat je schrijft komt uiteindelijk op een of andere manier toch uit je leven. Niet dat het autobiografisch is, maar het gaat wel over wat je bezighoudt, over wat je belangrijk vindt. Ja. Mm-hmm. Ja. En het eerste verhaal, Huil Baby, waar we het net al eventjes, wat we net al eventjes noemden, daar is dus een heel klein babytje aan het woord. Hij is pas geboren. Drie maanden oud, zoiets. En de titel zegt het al, hij huilt heel veel. En dat komt omdat hij alwetend is. Hij weet precies wat er gaat gebeuren in zijn leven. En ook met zijn dierbaren, dus met zijn ouders. En al het verdriet dat die mensen te wachten staat, dat weet hij al. Daarom huilt hij zo. Maar eigenlijk is hij ook boos dat ze hem verwekt hebben. Ja. Want hij zegt, draag het kind dat van jullie moest leven. Ja. Dus het leven is dan... Ja, dat denkt iedereen om. Je geeft het leven aan een kind, je schenkt het. Maar bij hem is het eerder een straf, of zie ik dat verkeerd? Ja, die huilbaby is in ieder geval iemand die... of zal een volwassene worden die... hij zegt het zelf ergens van, ik zal er een zijn die mijn verdriet herkent en die erkenning met trouw verward. Ja. Ik ben er een die mijn verdriet trouw is. En ik zie mijzelf niet zo. Ik ben mijn verdriet zo ontrouw mogelijk eigenlijk in het leven... Maar ik snap wel wat voor iemand die is. En soms zie ik ook het leven op de manier dat die kleine persoon het ziet als een aaneenschakeling van verlies. En natuurlijk kun je je maar beter niet te veel daarop richten uiteindelijk. Maar
Maar het is ook wel zo. Je raakt steeds meer kwijt. Je maakt ook dingen. Sommige mensen kinderen en andere boeken. En je leert mensen kennen en zo. En natuurlijk is er ook opbouw. Dat moet er zijn. En in mijn eigen leven probeer ik dat absoluut in stand te houden. Dat er ook dingen opgebouwd worden. Maar die vragen ook altijd enige moeite. En soms komen ze ook wel eens toevallig op. Maar het verlies is er sowieso. Daar kun je niet buiten. Ja. Wij zijn elke dag een dag dichter bij de dood. Ja, we zijn allemaal terminaal. Ja. Dat is niet een heel vrolijke gedachte. Het is maar waarheid als een koe. Het is zo, ja. Kun je ook verslaafd zijn aan verdriet? Wel ja, die verslaving... Dat zie ik een beetje zoals wat ik daarnet zei, je verdriet trouw zijn. Ja. En ik ken ook mensen uit mijn omgeving die dat zijn. Die zijn hun verdriet trouw. En ik denk dat die voor zichzelf zo eerlijk mogelijk willen leven. Die zeggen, ja, ik voel nu eenmaal verdriet en ik ga geen toneel spelen. En ik ga niet doen alsof het niet zo is. En ik denk, ja... Soms moet je misschien wel toneel spelen. Of soms moet je spelen, in ieder geval. Nou, dat komt in deze bundel ook voor. Mensen die op die manier proberen zich tegen hun verdriet te verweren. Ja. En, door en te spelen. Alsof... Te spelen en te maken en te creëren. Dat kan allemaal samen horen. Natuurlijk zijn er ook daar gradaties en je kunt daar ook, dat kan ook in totale schijnheiligheid ontaarden of zo. Hè? Vechten tegen een verdriet kan ook iets voortbrengen, denk ik. Bijvoorbeeld literatuur. Ja. Je kunt dat gevecht tegen je verdriet in de literatuur ook voeren. Ja. Maar is dat dan eigenlijk een soort levensangst? Angst en verdriet zijn volgens mij toch nog andere emoties. Ze zullen misschien wel samenhangen. Levensangst is dan misschien de angst voor dat verlies. Hè, en voor het niet bereiken van een staat waarvan je denkt dat die je toekomt. Of dat die je gelukkig zal maken. En ik ben daar op zich wel mee eens dat het geluk erin zit om in het nu te leven en zo. Maar ik snap ook heel goed dat niet zo makkelijk is voor iedereen. Dat hangt van je innerlijke bedrading af, maar ook gewoon van wat op je afkomt. Het leven is ook niet altijd zo vriendelijk voor de mens. Je kunt enorme pech hebben. Ja, je kunt heel veel pech hebben. Ja. In het verhaal Voorbeelden van Verdriet gaat het over Jennifer... En haar verschrikkelijke baas Bob. En deze Jennifer die is medewerker van hem. Hij is architect. Of hij heeft een architectenbureau. En ze gaan een uitstapje maken. En die man gaat hele rare dingen doen. Ga niet verklappen wat. Want dat maakt niet zo heel gek veel uit voor het effect. Zij blijft hem continu trouw. Ze blijft steeds bij hem. Uh-huh. Terwijl hij haar ook helemaal niet aardig behandelt. Hij is gewoon een hele erge rotkerel. Uh-huh. En dan blijkt dat zij in het verhaal een gewelddadige partner gehad heeft met een gewelddadige relatie. En die is nu dood. En ik vroeg me af, hoe kan het dat zij zich niet kan verweren tegen die vernederingen die zij opnieuw toestaat? Ja, inderdaad. Zij accepteert het gewoon. Ja, ja. Alsof ze het normaal vindt. Aha. En er zit ook een gedachte achter die zij ook ergens verwoordt. Dat ze ook handelt vanuit het gevoel ongenaakbaar te zijn. En op het moment dat ze dat bedenkt, snapt ze, het is ook de waan ongenaakbaar te zijn. Dus ze snapt wel ergens van, ik breng mezelf in gevaar. Maar zij ziet ook de pijn van die baas, bijvoorbeeld. Maar ja, dat wil ik ook nog even citeren. Dan staat er, op een gegeven moment ontroert hij haar. Zelfs als hij lacht, schrijft ze. Ja. En dan dat schrijf jij natuurlijk. Dan zegt ze alsof er een lief, vrolijk kind in hem wakker schrok. Ja. Dat is dan ineens zo vertederend. Ja. Terwijl het is een ontzettende rotvent. Ja. Maar, dat ziet zij dan in hem. Maar dat projecteert zij natuurlijk.
Nee, dat weet ik niet of ze dat alleen maar projecteert. Want ik denk dat ook een vreselijke rotvent zo'n kant kan hebben. Ja, dat is ook wel waar. Dat maakt het allemaal zo complex ook. En zij ziet... Maar daarin zit een vorm van liefde. Ze houdt dan even van hem. Ja, ja. En hij misschien ook zelfs van haar. Want... En zelfs die relatie die ze beschrijft uit het verleden, daar zit ook een vorm van liefde in. Die heeft dan nooit tegen haar gezegd van, jij bent de enige die het mag proberen, dat opvullen van het gat in hem. Maar het is een soort van sadomasochistische gedachtegang, hè, waarbij... beide partijen eigenlijk elkaars pijn proberen op te lossen, maar natuurlijk op een potentieel zeer destructieve manier. Een gevaarlijke manier, ja. Het is ook, of dat is eigenlijk meer een vraag, is het ook een vorm van onveilige hechting? Dat je iets goed kent dat eigenlijk slecht voor je is geweest. En dat ze daarom dat opnieuw... Dat opnieuw, ja. Dat je dat herhaalt. Ja, ja. Ik ben ook geen psycholoog. En ik probeer mij in dit personage... in te leven. Zij is gewoon iemand die je eigenlijk ook... ze is in gevaar en is zich daar misschien niet altijd even goed van bewust... Maar ze is ook ijzersterk ergens. En weet dat ook van zichzelf. Dat ze... Ze heeft gevoel niet echt geschaad te kunnen worden. En toch altijd boven die schadelijke persoon te staan. Ze laat zich niet raken eigenlijk. Ja, maar wordt wel geraakt uiteindelijk. Dus dat is het dilemma. Hè. Dan, ja, maar dat is wel hoe dat personage in elkaar zit. Ja. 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 Ik denk... Oh nee, we gaan nog even... Ja, dat opnieuw beginnen. En dat is dus een terugkerend thema. Ze willen met een schone... Een aantal personages wil graag met een schone lei beginnen. Wil iets achter zich laten wat heel destructief ook was. Komt meer destructie voor in de verhalen dan alleen in dat verhaal van Jennifer. Maar het lukte ook weer niet, dat opnieuw beginnen. Waarom lukt het ze niet? Ja, omdat je maar één leven aan het lijden bent natuurlijk. Hè. Dus al die ervaringen, die wist je ook niet zomaar. Je valt toch terug in je oude gedrag? Ja, ik denk wel dat mensen kunnen veranderen. Ik denk dat we daar wel in moeten geloven, dat je tot op zekere hoogte kunt veranderen. Anders is het wel een heel statische gedachte over het leven. Maar je kunt niet doen alsof je sommige dingen niet weet, bijvoorbeeld. Nee. Of in dat verhaal Wilde Dieren, bijvoorbeeld, waar mensen willen terugkeren naar de prehistorie. Ja, dat is bijna een metafoor om het terugkeren naar de totale, ongerepte, blanco bladzijde die je ooit was. Maar dat kan niet. Nee. Dat is onmogelijk. Ja, ja, dat is zo. Ja. Sommige personages willen ook dood. Ja. Er zit in het verhaal Lente. Zijn een man en een vrouw, of denk ik, stel. Ja. Zijn met elkaar in gesprek, een gênant gesprek eigenlijk, over vreemdgaan. Ja. En de vriendin die heeft het steeds over dat ze het fijn zou vinden als er spontane lichamelijke gezelligheid zou bestaan tussen mensen. En dan wil de man in het verhaal zich in gedachten het ophangen. Ja. Ja, of hij dan nu echt... Dat is natuurlijk ook zo bij dat soort gedachten. Ik denk dat iedereen dat wel eens heeft. Ik weet niet iedereen, maar ik in ieder geval. Ja, soms in minder vrolijke fasen in je leven, dan denk je echt in sommige situaties... Ja, zie je jezelf in gedachten toch even een geweer aan je hoofd, aan je slaap zetten en denk je, ja, gewoon schiet nu en dan ben ik er helemaal vanaf. Ja. Maar dat is niet dat je dat dan letterlijk wilt... Maar het gaat over een soort van neurologische instorting, denk ik. Of een zeer plots, zeer diep gevoel van extreme vermoeidheid. Dat zich in dat soort gedachten uit dan, denk ik. Maar het is ook een vorm van opnieuw beginnen. Als in gewoon helemaal ermee stoppen. Dat is ook een enorme diepe wens naar verandering. Ja, ja, ja. Iets anders willen. Genoeg, ja, ja, dat soort... Dan maar dood. Ja, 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 ja.
Boven dat verhaal Lente heb je een hele lange koptekst opgenomen, in blokletters. En dat zou ik vragen of je dat wil willen voorlezen. Ja. Wij zijn graag waar wij zijn. Wij kunnen onze partner niet missen. Wij zouden gek worden zonder dit lichaam, deze dagen en nachten. Begrip en vertedering, al wat ons dierbaar en vertrouwd is, wij kunnen niet zonder. Dat is het dus niet. Wij horen waar wij zijn. Wij willen daar blijven. Wij zijn daar niet altijd. Wij worden gestoord. Wij verstoren onszelf. Wij maken het onszelf moeilijk. Wij noemen dat drift, het lot, het mysterie en soms de natuur. Wij kunnen het niet helpen. Wij wisten van niets. Wij denken te veel aan een ander, niet zomaar een ander. Wij kijken er naar uit. Wij anticiperen. Wij registreren gesprekken. Wij ontlokken een glimlach en tellen die bij de vorige op. Wij verzamelen, wij archiveren. Wij laten onze hand vasthouden. Wij laten onze lippen kussen. Wij vinden het raar dat het zo vanzelf gaat. Alsof het zo moet zijn. Wij horen de gekste dingen over onszelf. Wij worden gelezen en goedgekeurd. Wij waren een vreedzame optocht. Nu lopen wij alle kanten uit. Wij zijn er niet goed van. Wij lachen onze hoektanden bloot. Wij lachen onze hoektanden bloot. Wij lachen onze hoektanden bloot. Wij willen dit niet. Wij willen dit wel. Wij zijn gevangenen, want wij willen. Wij zijn vrij. Wij bedriegen onszelf. Wij willen vrienden zijn. Gelijken. Vriendschap willen wij. Wij tonen ons verontwaardigd over bepaalde uitspraken. Wij betrachten plezier. Wij schrijven elkaar. Wij hebben er plezier in. Wij betrachten moed. Wij hebben iets geroken. Wij hebben iets herkend. Wij wensen iedereen het beste. Wij moeten kalmeren. Kameraadschap, dat vinden wij wenselijk. Neutraal zijn, onzijdig en complimentjes geven op maat. Wij eisen een blik, wij eisen een antwoord. Wij bemachtigen meer dan wij kunnen behouden. Wij willen ruiters zijn op galopperende paarden. Met een lasso vangen of gevangen worden willen wij. Ontvoer ons, blijf daar. Hoe langer wij leven, hoe korter het duurt. Hoe liever wij leven, hoe sneller het gaat. Wij willen niet dood, wij hebben hier recht op. Wij zoeken niet, wij vinden. Wij geven te veel, wij vinden het overdreven. Wij willen aan iets anders denken. Wij hebben altijd een probleem gehad met grenzen. Wij geven niet om dreiging. Wij weten wel hoe gevaarlijk het is om... Weten wij wel hoe gevaarlijk het is om ons te zijn? Wij denken één keer, eenmalig. Wij geloven, wij vertrouwen. Gespletenheid, denken wij, is een mogelijkheid. Wij denken, we zien wel. Wij zagen, wij konden er niets aan doen. Wij staan ervan versteld dat sommige zaken ineens gebeuren. Wij waren er niet op uit. Wij wisten van niets. Wij zijn realistisch. Wij zijn motten. Het licht waarheen wij vliegen is van vuur. Wij gaan ons belachelijk maken. Wij gaan eraan. Wij kennen het verhaal. Wij weten hoe het eindigt. Er is geen dak, lazen wij ergens. Wij zullen naar elkaars huizen, wij zullen naar de huizen van onze minnaars rijden en daar over de vloeren kruipen, schreeuwend dat wij niet kunnen kiezen. Wij menen het. Wij spelen het, omdat wij het menen. Ja, dat laatste zinnetje is natuurlijk heel belangrijk. Wij spelen het, omdat wij het menen. Mm-hmm. Want het is ook iets dubbels. Dat is een tegenspraak. Ja, ja. Ja, en niet... ik denk dat bijvoorbeeld ook voor schrijven geldt. Dat is ook een spel. Dat is ook een soort van acteren. Je neemt een andere personage aan en je creëert een situatie. Het is een spel. Maar je meent het wel. Anders zou je er niet aan beginnen. Of dan moet je er niet aan beginnen, vind ik. Het gaat over iets wat heel belangrijk voor jou is op dat moment, in ieder geval. Dus in die zin... creëer je iets in de kunsten, maar ook soms in het leven, omdat je het belangrijk vindt. Omdat je het zo belangrijk vindt, omdat je het zo erg meent, ga je er iets rond maken. Ja. Maar is dat ook iets wat je bestudeert? Of iets echt is of onecht? Ja, ik ben daar nu tegenwoordig zoveel mee bezig met en echt of onecht. En, theater eigenlijk. Het theater of is het geen theater? Ja, dat is...
En in hoeverre is theater echt, hè? Ja, dat is het net. Soms denk ik echt dat ik lees soms dingen die mijn pet eigenlijk helemaal te boven gaan over ontwikkelingen in de technologie en inzichten in de kosmos en dergelijke. En ja, de theorieën rond parallele universa vind ik echt heel boeiend. Maar met het risico van gek te worden om daar te veel over na te denken. Maar soms heb ik het gevoel dat wat ik allemaal neerschrijf of wat er in de kunsten wordt gemaakt, een soort waarheden zijn uit parallele universa. Ik heb in ieder geval het gevoel dat wat ik aan het maken ben, wat ik aan het schrijven ben, al bestaat voordat ik het heb neergeschreven. En ik heb dat altijd zo aangevoeld. Dus wat ook betekent dat je zelf snapt wanneer het juist is wat je schrijft of niet juist is. En dat het zo moet zijn of niet. Ik heb dat altijd gevoeld, maar ik heb dat heel lang niet durven uitspreken. Maar over de jaren heb ik steeds vaker hetzelfde gelezen bij grote auteurs uit het verleden. Céline, dat had ik al langer gelezen, die sprak over ja, luchtkastelen die hij zo nauwkeurig mogelijk moest overtekenen. En Borges, die heeft echt letterlijk dat gezegd van het bestaat al. En het gaat erover dat ik dat zojuist mogelijk neerschrijf. En dan denk ik soms van ja, misschien is dat dan, dat is een heel gekke gedachte, want dat wil zeggen dat die fictie echt een realiteit is. En dat het absoluut een realiteit is die jij moet neerschrijven. En dan noemen we het allemaal fictie. Maar misschien is dat dan zelfs een realiteit uit een parallel universum, denk ik tegenwoordig soms. Ja. Maar mensen willen ook gewoon heel graag verhalen maken. Ook mensen die niet schrijven. Uh-huh. Omdat dat ook een manier is om je leven te begrijpen en de omgeving. Ja, en het is niet eens dat we die zo graag maken. We doen het gewoon vanzelf. Ja. Mijn vorige verhalenbundel heet Veronderstellingen. En ik denk dat een duidelijke lijn is in mijn hele oeuvretje. Dat is de vraag, wat is de realiteit? En wie bepaalt dat? En ja, hoe we voortdurend allemaal in ficties leven of eigen verhalen maken over de werkelijkheid. Om die te begrijpen. En we hebben dat ook nodig. Ik heb toen in Veronderstelling ook een verhaal geschreven over iemand die door hersenschade van geen enkele veronderstelling eigenlijk nog kan uitgaan en ook voortdurend herinnerd moet worden aan een heel aantal voor ons voor de hand liggende zaken. En dus we hebben veronderstellingen ook nodig. Zonder kunnen we niet leven. Maar het is wel zo dat we allemaal onze eigen veronderstellingen en onze eigen ficties aan die werkelijkheid maken. En dat die niet altijd met elkaar stroken. Met alle gevolgen van die. Anders waren er ook geen verschillende politieke voorkeuren bijvoorbeeld. Of dan, ja. Ja. En dat maakt het ook wel boeiend. Maar dat maakt het ook heel moeilijk natuurlijk in het leven. Dat je... Ja, soms lijkt dat je zo zelden helemaal in diezelfde fictie aan het leven bent met iemand anders. Of diezelfde realiteit, ja. Hoe we het dan ook moeten noemen. In Bus 88 speelt dat op een griezelige manier een rol. Want deze hoofdpersoon die decompenseert volledig. Die leidt aan een totaal zelfverlies. Ja, ik zie dat verhaal anders, maar nogal mensen zagen het zoals u. En dat is ook wel interessant, vind ik, om er zo naar te kijken. Maar ik zag dat verhaal als, om even in te leiden, het gaat over iemand wordt wakker in een huis en herinnert zich een totaal ander leven. Tot de vorige avond, tot ze ging slapen, had ze echt een totaal ander leven op een andere plek met andere mensen. En ze wordt wakker in een huis dat ze niet herkent en er weent een kind. En dat kind noemt haar mama. En ja, ze is blijkbaar... Voor mij is ze in een ander leven terechtgekomen. In een parallel universum misschien. Ja, ja. En ja, ja voilà. En, maar mijn idee bij dat verhaal was om de gedachte van opnieuw beginnen zo consequent mogelijk door te denken. Hè? Van, soms denken mensen dat ze iemand anders zijn leven veel liever zou hebben. Maar stel je nu eens voor dat dat ook echt gebeurt. Dat je op een dag wakker wordt in een ander leven. En deze vrouw in kwestie, die had eigenlijk ook geen probleem met haar leven dat ze leidde. Dus, nee. Ja, dus dat maakt het extra dramatisch om plots in een ander leven te zitten. Maar
het is wel, het is uiteraard een surrealistisch verhaal, maar het is wel iets wat, wat kan door iets wat je overkomt in het leven, dat je dat je 's ochtends wakker wordt en eigenlijk niks meer herkent. Ja. Dat is toch afasie? Dat is toch ook een hersenaandoening? Ah ja, dat ook. Maar ik bedoel zelfs, stel dat je partner sterft, van wie je heel veel hebt gehouden. Dan verandert er ook heel veel. En dan, dan word je 's ochtends wakker en dan is er dat besef van, die is er niet meer. En misschien heb je dan ook het gevoel van, maar alles was toch tot gisteren nog heel normaal. Ja. En hoe kan dit nu gebeurd zijn? En dus de totale verwarring daarvan, in een heel andere situatie terecht te komen. Ja, nee, maar ik zag het inderdaad echt wel als decompenseren. Dus dat je, of dat is een vorm van zelfverlies inderdaad. Ja. Gewoon echt helemaal, nog wel een eigen identiteit, maar de omgeving klopt niet meer met die identiteit. Ja. Dus, maar dat heb je, maakt niet uit, ik mag als lezer ook... Ja, maar het sluit er wel bij aan uiteindelijk, hè? Ja. Ja. want daar speelt dan ook, in dat verhaal speelt ook weer een rol van wat is echt en wat is niet echt. Mm-hmm. Zij, er zit ineens een kind. Ja. Dat is blijkbaar haar kind. Ja. Ja, of dat leven waar ze in terechtgekomen is, daar heeft dan dat kind. Iedereen herkent haar als iemand die zij als een niet zekere weet, Renate. Wie... Ja, ja, ja. Ja, het is wel een prachtig verhaal. Het is ook eng, maar ja, ook mooi. In het laatste verhaal, dat heeft de titel Daar zijn ze. Daar is het personage een oude vrouw. En die zegt tegen iemand, jij houdt van mij. Ja. Dat vond ik zo mooi gevonden, dat je niet vraagt, hou jij van mij? Ja. Maar dat je dat gewoon stelt. Ja. Jij houdt van mij. Ja. En toen dacht ik misschien, omdat het ook het laatste verhaal is, misschien is dat wel in je zoektocht en al die verhaaltjes de uitkomst. Moet dat de uitkomst zijn? Ja, wel, dit verhaal is echt een portret van een bestaand persoon, namelijk de oudste persoon in mijn familie. Ah. En ik vond het ook wel mooi om... om zo te eindigen met een soort van ankertje in mijn roots of zo. En dat is een oud-tante van mij, met wie ik wel een band heb. Zij zegt dat dus ook echt tegen mensen. Dan kijkt ze haar en zegt ze, jij houdt van mij. Ja, maar dat is toch geweldig. Ja, en ze maakt er ook geen enkel geheim over dat voor haar het belangrijkste is. Dat mensen van haar houden. Ja. En ik vind dat wel... Dat heeft iets enorm egoïstisch. Want ze is eigenlijk niet echt zo aan het reflecteren over... wat ben ik aan het geven. Maar hoe, in welke mate houdt iemand van mij? Maar dat is voor ons allemaal wel belangrijk uiteindelijk. Wij willen allemaal dat mensen van ons houden. En dat wij geliefd worden. En ik vroeg me dat af. Want inderdaad, als je alle vragen of alle avonturen die jouw personages in het boek beleven, dat zijn waarschijnlijk toch ook allemaal wel. Er zit continu een element in van hou van mij. Ja, ja. Of en proberen. Daar en dat lukt dan niet precies helemaal goed. En de moeilijkheid om daarnaar te vragen of dat duidelijk te maken of zo. En ook wel de spanningen die ontstaan met de. De vrijheid die mensen zoeken en de onafhankelijkheid die mensen zoeken, denk ik ook. En anderzijds ook wel het geborgen willen zijn. En dat soort tegenstrijdigheden binnen één persoon zitten daar ook in. Ja. Maar dan is het dus juist zo ontzettend goed wat die oude dame, je oud-tante, op het einde van het boek doet. Dus die neemt gewoon het heft in eigen hand. Die gaat zich helemaal geen vraag stellen. Ja. Die stelt vast. Ja. Ja, houdt van mij. Ja. En ik vond dat zo ontzettend goed gevonden. Maar ja. Het bestaat echt. Ja. Nou, heel leuk. Dankjewel voor dit gesprek. Graag gedaan. Ik sprak met Annelies Verbeke over haar verhalenbundel Halleluja.